Spanning stijgt bij Intervens in afwachting overgangsplan. Het is maandag 25 januari. Dit is Zeeland Nu. Deel medewerkers wacht plan niet af en vertrekt. Tweede priklocatie in Zeeland geopend. En onder water zetten polders goedkoper dan dijken verhogen. Goedenavond. Spannende tijden voor Intervens. Iedereen bij de jeugdzorgorganisatie wacht met smart op het overgangsplan waaruit duidelijk moet worden hoe het verder gaat. Maar intussen vertrekt een deel van het personeel om ergens anders te gaan werken. December was een roerige maand voor jeugdzorgorganisatie Intervens. De Zeeuwse gemeente besloot de organisatie om financiële redenen op te heffen. Maar Den Haag vond dat er geen goed overgangsplan was voor de kinderen en jongeren die cliënt zijn bij Intervens. En de inspectie tikte de Zeeuwse gemeente hard op de vingers. Ja, het resultaat van deze werkwijze is onnodige grote onzekerheid bij gezinnen en bij kinderen. Ook Intervens-directeur Sira Kamermans vindt dat de gemeente het anders hadden moeten aanpakken. Terugblikkend op afgelopen jaar was het natuurlijk kijkend naar de kinderen en de gezinnen en de medewerkers essentieel geweest dat er al een plan lag. Achter de schermen wordt nu hard gewerkt aan een overgangsplan. Het is de bedoeling dat de cliënten van Intervens worden verdeeld over 3 organisaties. In het ideale geval zou de gezinsmanager meegaan met het kind dat hij of zij begeleidt. Dat zijn vaak relaties die zijn al 6, 8, 10, 12 jaar oud. En te midden van een tumultueus leven met allerlei dieptepunten vormen die gezinsmanagers toch de houvast, de rode draad. Dus die wens is ook ontzettend goed te begrijpen. In deze tussenfase zijn we in afwachting van het plan van aanpak dat nog gekomen gaat. Hoe spannend is dat? Dat is ontzettend spannend en met name, en dat merk ik ook binnen de organisatie, rondom de kinderen en de gezinnen, hoe het daarmee verder gaat. Want die willen gewoon weten, kan ik bij mijn gezinsmanager blijven? Kijk, duidelijkheid is vaak belangrijker dan onzekerheid, dus inderdaad. Begin februari zou het conceptplan klaar moeten zijn. Het is de bekende stilte voor de storm. En bij het kantoor van Intervens in Middelburg staat verslaggever Marcel de Kranen. Marcel, iedereen bij Intervens wil dus een plan waarbij de begeleider zoveel mogelijk bij het kind en het gezin blijft. Maar gaat dat ook lukken? Dat denk ik eigenlijk niet. Ten eerste omdat Intervens hoogstwaarschijnlijk wordt opgedeeld over 3 bestaande organisaties. En houdt dan maar eens de casus en de begeleider bij elkaar. Ja, en ten tweede, het zijn onzekere tijden, dus dan gaat personeel toch naar een andere betrekking, naar een andere baan zoeken. In het eerste kwartaal van dit jaar zullen al 8 van de 72 gezinsmanagers verdwijnen, dat weten ze nu al. En dat is eigenlijk meer dan heel vorig jaar. Ja, nu wordt volgende week de eerste versie van dat overgangsplan verwacht. Daarin wordt dus duidelijk gemaakt hoe de organisatie wordt opgesplitst. Is dat nou echt de enige optie? Nee, niet helemaal. Eerder deze maand werd al bekend dat er vorig jaar gesprekken zijn geweest tussen Intervens en Jeugdbescherming West. Dat is een hele grote partij in Zuid-Holland. En dat ging over een overname. Nou, bij een overname zou je dus heel Intervens in één keer mee kunnen nemen. En blijven ook die gezinsmanagers bij die cliënten. En dat is de reden dat Sira Kamermans, de directeur die je net zag in het filmpje, dat zij dat nog steeds een reële en een goede optie vindt. Ja, dat gaan we dan dus zien. Het presentatie van het conceptplan is al een paar keer uitgesteld. Heb jij enig idee of het plan er volgende week ook daadwerkelijk ligt? Nou, uit betrouwbare bron heb ik vernomen dat de onderhandelingen niet helemaal lekker lopen. Dus we moeten nog zien of alles ook volgens de planning zal gaan. Marcel vanuit Middelburg, dankjewel. Tot vanmorgen zijn er bij het RIVM 126 besmettingen bijgekomen. Dat is een stijging ten opzichte van gisteren, toen er 74 besmettingen werden gemeld. Maar de stijging van vandaag heeft nauwelijks invloed op het weekgemiddelde in Zeeland. En in de Zeeuwse ziekenhuizen lagen vanmorgen in totaal 33 Zeeuwen met corona. Dat zijn er 5 meer dan vorige week. Maar de totaalbezetting van de ziekenhuizen blijft gelijk. Want de stijging van het aantal Zeeuwse patiënten wordt gecompenseerd door een daling van het aantal patiënten van buiten Zeeland. Vandaag lag er nog maar 1 patiënt van buiten de regio hier in het ziekenhuis. En zorgmedewerkers in de ouderen- en gehandicaptenzorg kunnen vanaf nu ook bij ziekenhuis Zorgzaam in Terneuzen terecht voor hun coronavaccinatie. Eerder kon dat alleen in Goes.
Ruim 16.000 zorgmedewerkers zullen op een van deze 2 locaties worden gevaccineerd. Hoe voelt het? Prima, goed geprikt. Ja, goed geprikt. Ja hoor. En waarom heeft u het gedaan? Om onze ouderen te beschermen en ook om zelf natuurlijk wat minder risico te lopen. 2 priklocaties zijn uniek, want Zeeland is de enige GGD-regio met 2 vaccinatieposten. Het CDA in de Tweede Kamer heeft vragen gesteld over de verhuizing van de huisartsenpost van Bergen op Zoom naar Roosendaal. Hierdoor moeten inwoners van Tolen en Sint-Philipsland 16 kilometer verder rijden. Ja, ik ben werkelijk verbijsterd door dit besluit. Volgens Joba van den Berg hadden politici en inwoners volgens de wet betrokken moeten worden bij de verhuisplannen. Maar dat is niet gebeurd. Als eerste moet gebeuren is dat men gewoon fatsoenlijk, zoals dat ook was afgesproken, in gesprek gaat met de regio. Dat besluit moet overnieuw genomen worden en je moet ook opnieuw kijken naar de argumenten. Want een van mijn zorgen is ook nog dat mensen dan of de huisartsenpost toch helemaal maar niet bezoeken. Waardoor je dus zorgmijding krijgt met alle gevolgen van die. Omdat de huisartsenpost zo ver weg komt Omdat te die liggen? zo ver weg komt te liggen. Of dat mensen eigenlijk te vroeg de ambulance bellen, waardoor de ambulances overbelast gaan raken. Het continu op blijven hogen van de dijken is niet de beste oplossing om droge voeten te houden. Volgens onderzoekers van het NIOS in Ierseke is er een goedkopere en duurzamere manier. Het onder water zetten van polders, zoals bij Waterdunen en de Hedwiegepolder. Maar volgens onderzoekers verschilt hun plan van deze 2 polders, omdat het geen natuurherstel als doel heeft, maar waterveiligheid. De kosten vallen uiteindelijk lager uit, omdat de polders kunnen worden gebruikt voor de mosselteelt, kweek van zilte gewassen en aantrekkelijk kunnen zijn voor toeristen. Volleybalcoach Ivo Munter uit Bruinisse maakt dit weekend eindelijk zijn debuut in de Eredivisie volleybal. Door corona lag de competitie maandenlang stil, maar nu is de draad weer opgepakt. Het was even wachten totdat hij weer aan de slag kon, maar volleybalcoach Ivo Munter uit Bruinisse kan eindelijk weer ergens naar uitkijken. Met zijn damesploeg, VCN uit Capelle aan de IJssel, was het lang wachten totdat ze te horen kregen wanneer ze eindelijk weer wedstrijden in de Eredivisie konden gaan spelen. Sinds we weten dat de competitie start, ergens 16 december uit mijn hoofd, zijn we aan testen geslagen. Dus we worden minimaal 1 keer per week getest, daar worden we ook telkens beter in. Maar sindsdien mogen we 6 tegen 6 en ja, dat is dan wel veel toegevoegde waarde. Dat is wel hoe het spelletje bedoeld is. Munter en VCN kunnen de komende weken dus weer vol aan de bak. Dat geldt niet voor de Oranje Meisjes, waar Munter bondscoach van is. Sinds september heeft hij die groep onder zijn leiding, maar door alle coronamaatregelen heeft hij ze nog amper kunnen zien. Ik heb 4 trainingen gegeven, dus we kennen ruwweg elkaars naam. Maar daarna, om onnodige reisbewegingen te beperken, zijn die trainingen eruit gehaald. Ook omdat die trainingen vinden plaats op Papendal. Papendal wil heel graag een beschermende bubbel. En mijn groep zit niet volledig intern daar. Ik heb alleen maandag daar de groep. En de rest van de week trainen die meiden bij hun eigen groep. Want het is Jeugd Oranje, dus dat is van 14 tot en met 16. Dus die gaan nog gewoon terug naar de eigen vereniging. En om het aantal reisbewegingen te beperken en de bubbel in Papendal te beschermen, ligt dat er nu voorlopig uit, tot mijn grote spijt. Afgelopen seizoen behaalde Munter met de dames van VCN de bekerfinale en werd hij dus bondscoach van de Oranje Meisjes. Daardoor is het nu even zoeken naar nieuwe doelstellingen. Stiekem mijn droom was dus inderdaad Jeugd Oranje gaan doen. Ja, ik moet de bakers gaan verzetten. Maar bakers verzetten in deze tijd qua sportdoelen is wel lastig, hoor. Ja, je weet het nog niet. Nee, ja, kijk, als mensen zeggen wil je bondscoach worden, weet ik nog niet. Ik vind het zo leuk met jeugd te werken dat misschien dit wel het ultieme is. Dus ik heb voorlopig nog niet die ambitie. Eerst dit heel goed gaan doen. Horeca-ondernemers in de problemen kunnen aankloppen bij netwerkorganisatie Dogwise. Niet voor geld, maar voor tips en advies. Vorig jaar werden op deze manier 120 bedrijven geholpen. Maar met de aanmeldingen voor de tweede ronde, helemaal gericht op de horeca, loopt het nog niet storm. 14 bedrijven hebben zich aangemeld voor het nieuwe SOS-programma van Dogwise. Het is deze keer enkel bedoeld voor de horeca. Dat we wel zagen dat die in het eerste programma ook al wel meegedaan hadden, maar toen nog een zomer eigenlijk in het vooruitschiet hadden. En nu zijn de klappen daar zo zwaar dat we zeiden, kunnen we specifiek voor hen nog wat extra's doen.
Gezien de situatie in de horeca zijn er ongetwijfeld meer ondernemers die hulp kunnen gebruiken. En daarom wordt er een campagne gestart. Met Koninklijke Horeca nu als partner hopen we veel meer nog horeca-ondernemers te kunnen bereiken. En we zien ook wel dat nu na de kerst eigenlijk veel meer ondernemers zoiets hebben van ik wil naar die toekomst kijken, ik wil mijn vervolgplannen inzetten. Het SOS-programma bestaat uit een intensieve begeleiding van bedrijven die wat hulp kunnen gebruiken. Er zijn 2 typen aanmeldingen. Er zijn ondernemers die het gebruiken als noodloket. En dat zijn de mensen die echt in acute problemen zitten. Daarnaast zijn er ondernemers die sterker en beter uit deze crisis willen komen. Zoals Lydia Verhelst van Verhelst Transport uit Sluiskil. Zij deed mee in de eerste ronde in 2020. Opbouwende kritiek, waar je wat mee kan. Dus het was zeer verhelderend. Het hielp Verhelst vooral op een andere manier naar haar bedrijf kijken. Marketing was altijd een beetje een ondergeschoven kindje bij ons, binnen ons bedrijf. Zowel offline, maar ook nu tegenwoordig de online marketing. Dus dat zijn we sowieso wel anders gaan doen. En dat zullen denk ik onze klantenrelaties ook al merken. Dat we meer aanwezig zijn, meer zichtbaar zijn. Suzanne van der Sluis van Café de Lamme Goedzak in Vrouwenpolder had zich het afgelopen jaar ook heel anders voorgesteld. Ze nam in februari 2020 de horecazaak over en is ongeveer de helft van het jaar dicht geweest. Je start een bedrijf op gevoel, op wat je zelf wil, op wat je denkt wat er aan de hand is in het dorp, in de markt. En ik zag hierin de kans om op een andere manier naar mijn bedrijf te kijken. Leuk je weer te zien. Ja, heel leuk. We zijn weer bij elkaar om ons wekelijks gesprek in zaken het SOS Docwise programma, het weerbaarheidsprogramma met elkaar door te nemen. Ja. Het is misschien een klein beetje confronterend, maar ook vind ik het heel erg leuk, omdat je leert er ontzettend veel van. Ze hebben allerlei ideeën in hun hoofd dat het anders moet en dat ze zich moeten aanpassen. Maar hoe de handen en voeten aan te geven, hebben ze wat moeite mee. En daar helpen we ze bij. We hebben vorige week elkaar uitgebreid gesproken en ik ben dus benieuwd wat voor inzichten jij afgelopen week hebt opgedaan. Wie de doelgroep is en zoals jullie beschreven, welke doelen, welke groepen verbonden zijn, daar liep ik tegenaan. Horecazaken die hulp nodig hebben kunnen zich nog steeds aanmelden voor SOS Docwise. Hier en daar werden we gisteravond nog getrakteerd op een dun laagje sneeuw. Maar echt genieten konden we niet van, want het viel na 9 uur 's avonds. Vanmorgen was er bijna niks meer van te zien. Het was van de rest van de dag wel zonnig en droog. Vanavond neemt de bewolking toe en gaat het ook harder waaien. Morgen is er dan wel weer kans op regen, maar gelukkig ook op zon. En de rest van de week verloopt buiig met een kans op natte sneeuw. En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Nog een fijne avond en tot morgen.